Hoe is het? Ja, ja, goed om te zien. Koen. Ik ben een film alsjeblieft. Zeker wel Koen. Even je moment pakken man. Ik heb gehoord dat jij mij de slechtste vader voor Riven vindt. Nou. Mijn hart gaat helemaal tekeer. Ja, mijn ook. Kijk dit dan bro. Ik heb een paar drankjes gekregen. Ik weet het, dat weet ik niet meer. Maar ik weet één ding wel. En echt waar, het dak ging eraf. Want de bankzitters kwamen langs. En dat was echt feest, dames en heren. Hallo dames en heren. Super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol. Dit is Myron. Hoi. En dit is Riven. You know what you do, hey, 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 hey. Kom maar doen, hey, hey, hey.